De enige prins van Venray is prins Anthony van het Darte Le Veulen. En samen met zijn prinses Marij vieren zij deze carnaval letterlijk als een echte thuiswedstrijd. Want de optocht eindigde ook voor een eigen café. Ja, we hebben super genoten tot nu toe. Dus, we hadden het niet verwacht dat het zo feest zullen worden. Ja, alles is vrijgekomen, ondanks corona. Ja, daar hebben we ook super geluk mee gehad. Maar de carnavalsvereniging was wat dat betreft wel wakker. Dus wat dat betreft hebben we veel plezier gehad, ondanks hun. Dus het was wel een verrassing toen ze bij jullie aan de deur stonden? Ja, het was zeker een verrassing. En normaal gesproken, als er geen corona was geweest, dan hadden we het ook niet kunnen doen. Maar wij dachten van, dit jaar komt het voor ons, past het ons wel. En uiteindelijk ging toch alles los. Dus, maar dankzij ons geweldige personeel, dat wil ik wel even gezegd hebben, ook, hebben we het toch kunnen doen. En kregen we het allemaal voor elkaar hier. Het is een klein deur. Op het moment dat er iets aan ontbreekt of er is iets, dan is het hier de deur al bereid om even een handje om te helpen of iets. En nu zit de optocht achter de rug. Hoe was dit? Ja, het was een super ervaring. Ik heb een beetje hoogtevrees, dus ik durf niet bovenop te wagen. Maar Veerop als prinses vond ik ook wel geweldig. Ja, dus gewoon het veel een ontzettend mooie prinsenwagen gehad. Dus je hebt het gezien en dat is gewoon al een hele eer om op zo'n wagen rond te mogen trekken. Dit is de jubileumwagen. En die hebben ze weer teruggehaald en die had 2 jaar buiten gestaan. Dus ze hebben wel weer gezorgd dat alles tip-top in orde was en dat alle draaiende delen het weer deden. Dus de jongens hebben er weer hard voor gewerkt. En het waren niet alleen mensen uit Veulen, heb ik begrepen. Nee, ik zag dat er wat Brabanders wagens bij waren en alles. Ja, leuk hè. Daar mag het wel mooi en zeker van zo'n klein dorp toch een leuke optocht kunnen presenteren. Schitterend. Want niet hoe het kan, maar we nemen het ervan. 11 voor de prijs van 1. En dan de actie van de dag, vaste loven met een lach. Dit geldt voor iedereen. En met een volle kaart, prinsenpletjes gespaard. De winkelwagen laaien, met de vaste lovenstuk. Pak zoveel als geen maar kunt, die graaien. Ook al zien we blut, we vullen ons niet. Terwijl vrienden, feest en muziek. Wilden het kopen, dan hadden het mis. En dat plezier hier gratis is en neem het ervan. Vaste loven, zoveel als het kan. Wilden het kopen, dan hadden het mis. En dat plezier hier gratis is. Is het uitverkocht en zien we niet te stoppen, dan kunnen Wie gaat vanavond de kroeg vegen? Ik denk morgen vroeg. Ja, poetsen staat altijd op woensdagmorgen op de planning. Dus, Nou, een hele fijne carnaval nog. la la la.